What up, what up, what up? The Worst Crew coming at you fast with episode number 4. Yeah, bitches. Welkom terug in de OPNB Show. OPNB Show, je weet wat we doen met jullie meningen. Suck my dick! Nog even zo'n voorstelling voor de mensen die ons nog altijd niet kennen. Boe! Aan mijn linkerkant, de myth, the legend, Maarten Patient 666. Sup, bitches. En natuurlijk, the one and only. Aan mijn rechterkant, Daan, metal representer. You know what's up, you know what's Dude, up. ik denk aflevering 4 vandaag. It's gonna be a good one, man. Oh, we hebben echt zo lekker voorbereid. We gaan er echt weer gewoon tegen de volle 300%. We gaan kapot maken. Recht op je bek. En we gaan starten met een nieuw stukje. We're keeping it fresh. Fresh and fruity. Fresh and fruity. Absoluut. Let's go. In alweer een nieuw deel in onze podcast. Deze keer Hardcore Harbor. Ja, eigenlijk voor mij persoonlijk, hoe ik dit deel zal omschrijven naar jullie toe is... Ik luister volledig anders naar hardcore dan naar metal. Waarbij ik bij metal luister naar instrumentaal en kwalitatief technisch. Luister ik bij hardcore met emotie. En naar het volledige pakket. Voilà, En daarom hadden we daar eigenlijk een apart deel aan toe. Ja, sowieso. Voilà, zoals dat mijn broer zegt, emotioneel luisteren naar muziek is eigenlijk equal to hardcore voor ons. Gewoon, hebt de moment in je leven dat je een emotionele hardcore band leert kennen en je weet niet wat dat in één keer met je doet. Bij mij was dat bijvoorbeeld Defeater. Ja. Die heb ik eens live gezien op Groes toen en dat was... Ik wist echt niet naar wat ik aan het kijken was. Absoluut. Voor mij, de grootste emotionele hardcore band dat ik naar luister tot op de dag van vandaag is zeker More Than Life. More Than Life. En, het is een pareltje. Ja, More Than Life zijn een UK hardcore band. De band dat we vandaag naar gaan luisteren is ook een UK hardcore band. En die hele scene van die emotionele UK hardcore bands, More Than Life... That's Ones, absoluut. Good Time Boys. Good Time Boys. Terrible Love. Oh, pareltjes, stuk voor stuk. Ik ben er nog wel een paar aan het denken eigenlijk. Maar Departures, absoluut. Ja, Stuk voor stuk prachtige bands. En ik denk dat we aan het prachtig stukje zijn. Het zijn ook dit soort stukken wat ik bij emotionele hardcore bands echt fantastisch vind. Zo die typische aanlopen, die opbouwstukken naar zo'n goed stampstuk. Zo één gitaar, palm mutes, die andere gitaar, full on back feedback. En dan zo'n keer een goeie grunt, ook gewoon zonder tekst, gewoon je fucking kwaad maken op een micro. Dat hebben zoveel positieve hardcore bands en daarvoor dit stuk gaat dat nog zoveel horen gewoon van het diepste van in jezelf gewoon. Kijk, ik krijg echt gewoon instant kippenvel. Kippenvel gewoon. Fuck man, ja. En daar rond draait dit stuk. Ja, Hardcore Harbor gaan we echt dit brengen, maar we gaan ook in Hardcore Harbor plek maken voor de bands like Hatebreed,
terror. Maar je kunt toch nooit zo'n band ook achterwege laten in deze mythische podcast. Ja. Dat bestaat toch niet? Dat gaat niet, hè? Absoluut. Maar het draait dus rond het totaalpakket. Dus niet specifiek op blastbeats of breakdowns, maar echt een volledig pakket. Waardoor dat je gewoon goesting hebt om je vuist in de fucking muur te rammen, jongen. Sowieso, hoor. Daar draait die stuk rond. Dus check it out! Check it out. Hardcore Harbor, The Worst Crew. Coming at you fast. Met Here het we go. volgende deel aan. Yo. Voor een nieuwe Blast Beat Beach deze maand hebben wij gekozen voor niemand minder dan Despised fucking Icon, man. Yeah, baby! Ja, een zeskoppige band uit Montreal, Quebec, met een keiharde fucking zalige scene dat er ook aan gelinkt is. Je kunt daar bands zoals Iron Dissonance, Depths of Hatred, Beneath the Massacre. 2 afleveringen terug. Kijk zeker naar die aflevering, niet vergeten. Ja, zeker was het. Ja, ze zijn in 2010 een keer gestopt. Dat was eigenlijk op een hoogtepunt dat ze toen zijn gestopt. Zeker was het. En dan... 2014 denk ik dat ze terug begonnen zijn. Ja. Het was zeker niet meer hoe het vroeger was, maar oké, zwart. Over die periode gaan we ook niet spreken. Inderdaad. Het nummer dat we vandaag gaan naar luisteren met de specifieke blastbeat is A Fractured Hand. A Fractured Hand. Fucking goed nummer, geweldig. Afkomstig van een van de betere platen, The Ills of Modern Man. Inderdaad. Ze hebben 2 eigenlijk echt goudklompplaten voor ons. Je hebt The Ills of Modern Man en dan heb je The Day of Morning. Ja. Day of Morning. Day of Morning was een laatste plaat voor de stop, voor de eerste stop. En dan hoorden ze eigenlijk wel een beetje afscheid nemen eigenlijk van de scene met die cd. Ja, en in het part Blastbeat Beach, al die blastbeats zijn natuurlijk afkomstig van de drummers van de bands dat we bespreken. En in dit geval is dat Alex Pelletier. Grind! Alex Grind! Grind! Ja, dat is echt een machine abnormaal. Ik denk dat mijn eerste one-footed blastbeat is. Even nog een kleine uitleg. Een one-footed blastbeat is een blastbeat die begeleid wordt op kickdrum met 1 voet. En Alex Pelletier steekt er dan accenten bij met zijn linker zwakke voet. Dat is... Allee, en daar kreeg Maarten een uitleg, maar dat is... Daar kreeg Maarten een semi van. Ja. Een semi? It's a full-on, boy! Sowieso. Je hebt ook 2 zangers bij Despised Icon. Je hebt een zanger die eigenlijk het hardcore gedeelte voor hem neemt, met veel hardcore zang. En dan de andere zanger, maar we komen eigenlijk aan het stuk. Dus eigenlijk moeten we stoppen en luisteren. Go! Dat begint en dat stopt niet meer. Eigenlijk hetzelfde effect dat we bij Beam of de trein hebben gehad. Is zeker wel de Spice de trein. De Spice Train Icon. Ja. Maar zoals ik eigenlijk, voordat ik werd tegengehouden door dit fucking magistraal stuk, 2 zangers. Je hebt 1 zanger en die is eigenlijk ook zeer belangrijk voor die band. Je hebt een zanger die zo de high-pitch squeals en de big squeals ook gewoon voor hem neemt. En ja, die moet daar ook echt zeker zijn, want de hardcore zanger, de Alex, zou het zeker niet alleen kunnen trekken. Nee, zeker niet. En dat sting ook in een goede deathcore band, wat dat Despised ook was in die tijd. Dat was echt de formule wat dat deathcore was. Dat ze ook zo groot zijn geworden. Tuurlijk, en elke promotor en elke mensen die tours worden organiseren, wouden Despised Icon op hun affiche, want gaat er alles mee. Je kunt voor iedereen goed doen met zo'n band. De metals worden... met de blastbeats, je hebt mensen die hardcore luisteren met de two-steps. En dan heb je voor de Beatdowners, onze favoriete groep.
had ook gewoon de hardste breaks zodat je gewoon niet kunt voorstellen. Los op kan gaan, hè. Ja, ik heb Heel veel live gezien ook, hè. Ik sta bijvoorbeeld ook op de foto met de zanger. Ik kan Oh jullie my die ook gosh. kunnen sturen. Dat is juist, hè. Dus, man. Goeie tijd. Goeie tijden. En dan gaan we gewoon over naar het volgende stukje. En dat is er eentje met traantjes. You know it. Boys do cry. Here we go. Have you seen the sun? Have you seen the sun? Or has the darkness tracked you back? Take each other's hands, look into the clouds. Such a beautiful song we sing. Finally finding our own way back home. Such a beautiful song we sing. In dit deel van Boys Do Cry niemand minder dan Haste the Day, Amerikaanse band uit Indiana, vijfkoppig. En ik weet, dat is echt wel voor u een van de toppertjes, denk ik. Ja, een van de toppertjes. Dat is ook omdat die al van mijn 16 jaar, denk ik, in mijn oortjes heb zitten. En ook gewoon, ik denk de eerste hardcore CD, emo hardcore CD, dat ik eigenlijk in mijn leven heb gekocht. Dat was dan... De eerste fysieke CD bedoel eerste ik. fysieke CD. Ja, de tijden dat we nog fysieke CD's, dat ik nog naar Gent met een trein ben gegaan voor CD's. hardcore CD's te kunnen vinden. Nee, want ja, dat vonden niet in de free record shop. Hè. Dus, Of je moest je computer aids geven met LimeWire. Dat was een optie. Of de je ging ze Casa gewoon... AIDS. Ja, of je ging ze gewoon fysiek gaan halen. Dus Ja. jij hebt mij ook die CD laten... die band laten kennen met die CD. En ik denk dat dat When Everything Falls When was, Everything die CD? Falls, inderdaad. Zeer, zeer goed CD. En Fucking gaan we goeie CD. proberen nog in Riffmasters ooit er nog een keer in te steken, want daar staan riffjes op, jongen. Pareltjes. Ja, sowieso. Je moet weten, ze zijn ook veranderd van zanger een keer na ja. deze CD. Dat is Pressure the Hinges bijvoorbeeld. Minor Prophets noemt deze liedje. En nice. ze zijn veranderd daarna en ze hebben nog 2 CD's geschreven. En we hebben in de vorige aflevering ook een keer vernoemd dat een switch van een zanger eigenlijk... Hetzelfde wat dat met Giodos gebeurd is. niet makkelijk is, maar voor deze biased boy, want ik ben echt wel biased voor die band, vond ik dat eigenlijk echt nog zeer goed. Die kunnen niet veel misdoen, hè? Nee. Ik denk dat we die ook live een keer gezien hebben. Goes Ja, ook sowieso. met een zalige tour, Skylit Drive. Alessana, denk ik. En dan sowieso. Haste the Day. Ja, echt. Ik denk ook zo vrij laat op de avond. Als je dan toch op een festival zit, dan moet het wat donker al zijn rond u bij zo'n band. Groes nog op vrijdag klein, hè? Ja, sowieso. Ja. Kleine groes. Nu is dat zaterdag, zondag geworden, zeker? Hè? Groes? Denk het wel. Ja. Hopelijk komen jullie ooit nog terug. Take each other's hands, look into the clouds. Such a beautiful song we sing. Finally finding our own way back home. Such a beautiful song we sing. What trumpets will carry Echt heel zalig. Hetgeen wat dat jij hebt mij deze band laten kennen en ik kon eigenlijk direct horen en merken dat al die clean zangstukjes, dat waren echt meezingers gewoon. Ja, sowieso. Dat is hetgeen wat dat bij mij Haste the Day zo anders maakt. Ja, Dat is echt gewoon, inderdaad. je zit direct in de mood, je hebt een vibe. Je hebt Sowieso. zo, De running vibe. Ja, echt waar. Inderdaad. En ik vind dat ze ook voor emo-band te zijn vrij weinig herhaling in veel liedjes steken en zeer technisch, zeer dik in orde ook het is gewoon. technischer dan een average emo band. Ja, hè? inderdaad. Ja. Maar zo gaan wij weer lekker naadloos over van een traanstukje naar jullie favoriete deel. Het zal wel zijn, mannen. Maar eigenlijk dat van ons ook. En hè. je weet waar dat er komt. It's an Into the Everblack. Let's go. Let's go.
motherfucking Stray from the Path into the Everblack. Bitches, let's go! What's it gonna be? You're a motherfucker! It's your motherfucker! What's it gonna be, bitches? Inderdaad hoor, als we niet een beter kunnen starten dan Into the Everblack, Amai, dan is het wel op abnormaal. deze manier. Voor hè. de allereerste keer ook Into the Everblack met een band die niet dood is in dit geval. It has to be a first for everything. Ja, inderdaad. Straight from the Path van Long Island, New York. Inderdaad. Abnormaal. En ik denk dat dat echt voor onze generatie hardcore kids, om het zo te noemen, dat is echt onze Rage Against the Machine. Je hoort dat in alles. Overeenkomsten met sound, vocals, de manier waarop dat ze songs schrijven en natuurlijk ook waarover ze schrijven. Ja, inderdaad. De hip-hop invloeden zijn ook goed te merken in zijn zang, in de stijl dat ze schrijven, zoals La Cosa Nostra, als mensen die kennen. Dat is ook zo. Ja, zeker en vast. Voor mij bijvoorbeeld, Straight from the Path is een van de meest agressieve bands, maar dan in de juiste manier van het woord. Agressief betekent Zeker. niet op mensen slagen, direct en zo. Nee, gewoon van stem, van passie in de teksten, in de songs. Zeker, zeker. Mind-blowing De gewoon, manier hè. waarop dat de wereld gerund wordt, ten dag van vandaag, zo portrayen ze hun lyrics, dat werkt niet. En het is tijd voor het nieuw. En dat hoorde in elk nummer. Inderdaad, en we gaan u nog een liedje laten horen. Absoluut. Let's go. Let's go. Hey, Predator, what do you say? Since we landed down, that's your age. Hey, Predator, what do you say? It's able to turn, now you're the prey. Singing out the trash, living on the front. Oh, man. D-I-E-P-I-G. Ja, D-I-E-P-I-G, it's in the name, Die Pig. Een nummer geschreven over pedofilie. Ja, hoe dat Predators eigenlijk echt werken, dat is ook zoiets aan Straight from the Path. Ze zullen alles aankaarten Ja. over maatschappelijk niveau. Zeker en vast. Rechtse politiek. Heel hard. Anti-Trump ook. Inderdaad, heel hard, Ze hebben maar- speciaal een nummer. De dag dat hij in office ging, hebben ze een nummer gereleased. Inderdaad. Loudest in the Room, denk ik dat dat was. Van Inderdaad. de voorlaatste CD. Niet normaal. Ja, niet normaal, hè. Die mannen hebben ook een heel bekende drummer. Dat is waar, inderdaad, dat is waar. Ook een first in Into the Everblack is eigenlijk Inderdaad. een nieuwe band dat we toevoegen. En daar zit al een member in dat al in In een vorige Viltrophy band. van de vorige Into the Everblack, die een steenharde death metal band, als je die nog niet hebt gehoord, shame on you. Episode 3, dacht ik dat het is. Inderdaad, dus, episode van de- 3. Die komt Zeker meestal checken. voor 4. Craig Reynolds. Inderdaad. Dus, maar ja. we gaan nog eens een lekker breakje blijven luisteren. Yes. Can't hide in your brick house, pussy. D-I-E-P-I-G. Can't hide in your brick house, pussy. C-I-E-P-I-G. Hey, Predator, what do you say? Since we landed down, that's your age. Hey, Predator, what do you say? It's able to turn, now you're the prey. Hey, Predator, what do you say? Can't hide in your brick house, pussy. Hey, Predator, what do you say? D-I-E-P-I-G. Ja, lekker. Lekker. Ja, bekend staan Stray from the Path ook nog altijd. Ze doen zo voor mensen die nog geen gitaar hebben gespeeld of zo, lekker mij. Want ik doe dat misschien wel, precies. Maar ik kan dat allemaal niet. Maar in mijn hoofd kan ik dat wel allemaal. Ja. Maar ze zijn bekend, Stray from the Path, voor bending their strings. Ze doen veel in breaks, ook gewoon in tussenstukjes. Extra zo geluidjes zo. Extra geluidjes, extra accentjes. Scheef akkoorden, wat dat voor mij
altijd een winnaar is, vind ik. Het is een classic, hè? Het is een classic, hè? Ja, Maar ja. scheef akkoorden, man. Fucking love it. Ze hebben bijvoorbeeld van Subliminal Criminals, eigenlijk het bekendste liedje, heeft ook zo'n break met de bending, de strings. Is daardoor eigenlijk ook een bekendste liedje geworden. En ben ik ook daardoor verliefd geworden op Straight From The Path. Ja, absoluut. Voor mij, wat ik nog altijd de beste CD vind van Straight From The Path is Rising Sun. Dat is een van de tweede officiële Tweede CD. officiële, ja, inderdaad. Ja. Abnormaal goede CD. Sound, maar natuurlijk, de dag van vandaag, hun sound is super hard geëvolueerd, veel voller geworden. Ja, en sowieso. blijft mega catchy. En blijven ook altijd evolueren door de platen heen. Ja, Ze absoluut, zorgen absoluut. er ook gewoon voor. Daarom, mensen, luistert daarnaar. Ze maken eigenlijk nooit hetzelfde. Het klinkt een beetje hetzelfde, maar luister er gewoon naar. Maar we gaan gewoon nu iets van de laatste plaat laten sir. horen. En it's called The First Will Be Last. Listen, hollow words are hollow points. Noise suppression, you don't hear the bang in the night. Empathy is your favorite weapon. The color red from your face as the blood hits your body. Do you know what you've done? Motherfucker, you should ask somebody what goes around comes around. When the hand reaches out, you don't reach back. What goes around comes around. The last will be first and the first will be last. We moeten ook altijd eventjes bekomen. We kunnen Ja. niet altijd direct op onze woorden Ja. komen. Ja. Na zo van die harde stukjes. Ik weet ook niet wat het is, maar de laatste keer dat ik ze live heb gezien, die begonnen met 1 noot te spelen en ik... Wow, ik deed letterlijk dit. Oh, en ik ging gewoon naar voren. Ja, voilà, daar Alles zijn, op zijn kop. Echt wij waar. zijn, we hebben al een bepaalde leeftijd ondertussen. Ja, en dat is waar. de motion zal alleen maar nog gebeuren als het echt iets losweekt. En de revalidatietijd wordt ook alleen maar langer natuurlijk. Alles is hier de dag Oh, daarna. alles dus hier 3 dagen daarna nog altijd. absoluut. Maar Maar ja. Stray blijft zo'n band waar dat altijd lostrekt bij mij. Ja, ik heb ze ook nog maar 1 keer live gezien in de, ik in de ook Kafka. In de Kafka en Los van mij, hè. We hebben die apart gezien, hè. Ja, dat is zo, shit. zo, maar echt, dat is toch gewoon... Steen fucking goed. En ook Steen fucking live, mensen, is dat zo on point. Dat voor een hardcore band, want je hebt veel hardcore bands die iets superkrachtig kunnen maken op platen, maar Straight From The Path brings it forth to the live goed. audience, man. Absoluut, Maar absoluut. we gaan nu nog eentje laten horen, zeker? Yes. En mensen, het is ook van de laatste CD. Ik weet het, we hebben maar van 3 CD's liedjes gekozen, maar ja, Echt, we konden gemakkelijk 20 nummers in Into the Everblack steken. Voilà, Echt inderdaad. gemakkelijk, maar dat gaat ook niet. Het is ook aan Ulle. Als je deze goed vindt, zoek het op. Inderdaad. Luister ernaar. Zo werkt het gewoon. if you like it, you search it. Yes, sir. Dit liedje is ook geschreven door hen, omdat zij voor deze CD hebben ze meegewerkt aan... Aan het project, inderdaad, in Afrika voor drinkwater toegankelijker te maken voor lokale dorpen. Inderdaad. Ja. Zeer ongekend voor hardcore bands die vrij klein zijn om dat ook volledig te doen. Hè. Want dat is ook van hun eigen geld, hè, dat ze dat allemaal doen. Absoluut, ja. Maar dus het liedje noemt ook toepasselijk Something in the Water. Ja. En ja, die laatste CD, hè, mensen, dat is Eternal Atomics. En ja, het is ook de tweede CD dat Greg Reynolds bij meedrumt, denk Eerste ik. CD 2016 was Only Death Is Real. Inderdaad. En ik vind ook, sinds dat hij bij de groep is gekomen, bij Stray is gekomen, is Ja. er echt... Nog zo... Ja, echt dat dat extra klein tikkelken. tikkelken. Ook de reden waarom dat ik Fire Atrophy nog altijd zo goed vind, is echt door zijn drummen. Dat klein tikkelken. En hij voegt er, ja, je moest hem niet kennen, zoek hem zeker op. Hij heeft ook een supercoole podcast, The Downbeat. The Downbeat. Echt waar, zeker checken. Let's go.
Alle agressie weg. Ja, inderdaad, sowieso. En zo worden we weer een sane persoon. Hè. Komt er nu terug met de voeten op de aarde. Voilà. Niet normaal. Zo gebeurt het. Ja, Maar mens- dus, dit was... Terug in een Into the Everblack. Ja, absoluut. Weer een episode afgerond. Niet vergeten mensen, we Yes. hebben 2 muziekplaylists op Spotify en op Apple Music. Ja, we gaan er gewoon altijd aan toevoegen per aflevering. En natuurlijk ook like, comment, subscribe. Even nog een woordje van bedanking aan jullie allemaal voor de persoon die ondertussen al geliked, gecomment en gesubscribed hebben. Want ja, zonder rullen zijn wij ook maar gewoon tegen de camera aan het klappen. Ja, ja. Vinden we ook niet erg zo, maar... Nee. Maar is wat. Ik hoop dat je er ook iets aan hebt. Want wij Inderdaad. vinden het in ieder geval het einde. Oh, het is de max gewoon om te maken echt en waar. samen te zitten, terug muziek te luisteren. Ja. Voilà. That concludes another one. The Worst Crew. Coming at you fast. You know it. Peace out. Voor een nieuwe Blastbeat Beach deze maand. Wacht, opnieuw. Opnieuw, maakt niet uit. Ja. Drink. Oh, san dan recorda, die episode, recorda, stan, dansan, san. Oké.